Ik wandel verder vanaf mijn logeeradres in Dokkum over het Elfstedenpad. Vandaag gehuld in een deken van mist. Dokkum, de noordelijkste stad van de beroemde Elfstedentocht, is doordrenkt van historie. Hier, in de 8e eeuw, werd de missionaris Bonifatius vermoord. Een gebeurtenis die Dokkum tot pelgrimsoord maakte. Eeuwen later groeide de stad uit tot een belangrijk handels- en vestingcentrum met de karakteristieke bolwerken die nog altijd het stadsbeeld bepalen. Dokkum kreeg in 1298 stadsrechten en speelde later een rol in de 80-jarige oorlog. Ook was het ooit de zetel van de Friese admiraliteit, totdat de haven verzandde en de zee zich langzaam terugtrok. De oude waterwegen, ooit levensaders, vertellen nu een ander verhaal, dat van verbondenheid, van verleden en van de Elfstedentocht. Ooit had Dokkum ook een spoorlijn. Vanaf 1901 reed er een trein tussen Leeuwarden en Anjem met een station in Dokkum-Aalsum. In 1936 werd het reizigersverkeer stopgezet en in de jaren 80 verdween de lijn helemaal. Daarmee is Dokkum tegenwoordig de enige van de 11 Friese steden zonder treinverbinding. Wat resteert is een herinnering aan een tijd waarin spoor- en scheepvaart de stad met de rest van Friesland verbonden. Wie Dokkum zegt, zegt Elfstedentocht. Als 11e stad in de route markeert Dokkum een legendarisch punt. Hier draaien de schaatsers na 174 kilometer met de wind in de rug terug naar Leeuwarden. Voor velen is dit het moment tussen wanhoop en overwinning. Het traject tussen Franeker en Dokkum staat bekend als de hel van het noorden. Open velden, harde wind en eindeloze kou. Vanaf het centrum van Dokkum gaat de route via het Bonifatiuspark de stad uit, daarna tussen de weilanden door en verder langs het water richting Driesem.
Ik ben aangekomen in Driesum. Vanaf hier loopt de Driesumervaart naar het Driesumermeer en later langs de Driesumerterp naar het Dokkumerdiep. Ik loop langs de hervormde kerk en begraafplaats het dorp langzaam weer uit. Tussen Driesum en Oostwoud ligt Rinsma-Steet, vanouds een adellijke steet die van de baronnen van Sitsama was. Een van hen, Douwe Jan Vincent, werd in 1851 de eerste burgemeester van Dantemadeel. Tussen 1971 en 1999 was de steet het gemeentehuis van Dantemadeel. Om Rinsma-Steet ligt een park, beter bekend als het Driesumerbos. Achter Rinsma-Steet is in 1972 het baggerdepot Petslied Zwemmer aangelegd. Dit baggerdepot is in 1985 omgevormd tot natuurterrein. Verder loopt de route langs de Petslied, een kanaal dat begint bij de kruising van de Stroobosche Trekvaart en de Nije Zwemmer. Het oostelijke deel vormt de grens met de gemeente Noord-Diest-Friesland. Hier worden natuurvriendelijke oevers aangelegd. De Petslied buigt bij Driesum naar het zuidwesten en gaat bij de Westereen over in de Nije Vaart. Ik bereik het eindpunt van deze etappe in de buurt van Wouterswoude. Na een dag wandelen langs kanalen en door het Friese landschap eindigt de route hier rustig. De mist is nog niet opgetrokken, maar hopelijk is het de volgende keer helder genoeg om verder te gaan. Bedankt voor het kijken.